Ik moet zeggen, mijn laatste album, Auto Vertrouwd, dat is wel weer terug naar Frans-Duits, zeg maar. Alhoewel ben ik niet weg geweest, maar ja, je probeert eens een keer wat. En dit album is wel weer inderdaad waar het hartje ligt. En dat hoor ik inderdaad wel terug van de fans. Maar ook voor jullie dus. Uiteindelijk, ik vind het leuk om tussen mijn fans te staan en ook te vragen van wat wil je graag horen. En dan was het toch heel vaak van, joh, de oude Frans, zeg maar, vinden we toch het leukste. Dus ik ben ook weer heel veel aan het eten om aan te komen. Want ik ga weer terug naar die houden. Flauw allemaal. Maar, dus je moet luisteren naar je fans, want daar moet je het van hebben. Je zegt je moet luisteren naar je fans, maar aan de andere kant, als zanger wil je ook graag je hart volgen, toch? Ja, maar dat doe ik ook wel. Dat doe ik ook wel. Ik volg mijn hart zeker. En ik volg ook mijn fans. Dus ik maak een mooie tussenmix. En als de fans blij zijn, ben ik het blijst. Ja, zeg het goed. Als we nou naar al die jaren kijken, Frans, wat is er dan veranderd in het leven van Frans-Duits, behalve dan de hectiek? Nou, die hectiek is er nog steeds wel. Maar ja, jeetje, het is veel muziek geworden. Het is, je rijpt door de jaren heen. En het is gewoon een hele mooie wereld om tussen te zijn en het mogen te beleven. En ja, de deuren die voor je open gaan, wie anders altijd gesloten blijven. Het is gewoon een bizar en bijzonder om dit mee te maken. Ik leef nog steeds mijn droom. Kijk, we staan vandaag bij de grootste familie van Nederland. Ja, kijk om je heen. Van Gerard Joling tot Vroger tot, nou gaan we door tot Jan Smit. Alles loopt hier en is bezig en zingt. En ja, daar mag je tussen staan. Ik bedoel, vroeger keek je erop als hier het hele gebouw. En dat doe je nu nog wel. Alleen nu mag je zelf ook in dat gebouwtje plaatsnemen. En dat is gewoon heel bijzonder. Dat vind ik echt heel bijzonder.